We hebben in onze partij genoeg mensen die de guts hebben, het lef hebben om zich achter deze beweging op te stellen. Iedereen in de partij, iedereen in Suriname, roep ik nogmaals op. Het is de belangrijkste beweging van de eeuw. Kenkia-systeem. En we hebben in dat proces iedereen nodig. Mina precisa, no te dan las tres, medicina, mina precisa. Yeah.
Mensen, we gaan het nu nog even gebruiken, zodat André zijn speech kan beginnen. André. Mensen, hier voor het podium, we verzoeken u om even terug te treden, zodat we verder kunnen. We begrijpen uw blijdschap, we begrijpen uw enthousiasme, we vragen de pers ook om aan u twee ons wat ruimte te geven. En wie op het podium wil aan u twee, wil u het podium aan u twee vragen. Enthousiasme sami abi. If me flow in the enthousiasme, this me no man tak sami staki, dus me ask who help me. Verantwoordelijkheid nemen voor het eigen handelen. En waar nodig consequenties verbinden aan dat handelen. Was een verplicht vak op de school van mijn opvoeding. Mijn vader en moeder die er niet meer zijn, tilden heel erg zwaar daaraan. Toen het kiezersvolk NDP in 2020
10 zetels minder gaf, was voor mij een moment van politieke ontnuchtering. Tussen 25 mei en eind juli 2020 heb ik daarom mijn politiek werk in relatie tot de NDP, in relatie tot de DNA, maar ook in relatie tot het landsbestuur aan een serieuze evaluatie onderworpen. De evaluatie gaf mij de overtuiging dat het politiek roer in Suriname, let wel in Suriname, niet alleen in de NDP, drastisch moest worden omgegooid. Er ontstond bij mij, beste partijgenoten, een dringende behoefte tot terugtreding uit de politieke arena, zodat ik mij diepgaand zou kunnen gaan bezinnen op de way forward. Na een open gesprek met de toenmalige voorzitter Bouterse nam ik afscheid van de politiek. Dit besluit kwam hard aan bij grote delen van de partij, ik weet het, omdat zij het ware toedoen van de retraite niet konden vatten. Maar aan zij die nog steeds van oordeel zijn dat ik niet moest vertrekken, zeg ik vanavond, u zou weinig hebben aan een Misikaba die moe was van alles, die de frustratie van zijn gezin niet meer kon aanzien, die vond dat hij consequenties moest verbinden aan de verkiezingsuitslag, en een Misikaba die een dringende behoefte had aan herontdekking van zichzelf. Die zou weinig hebben aan die Misikaba. En daarom heeft Misikaba, daarom heb ik, hoe moeilijk het ook was, de stap genomen toen om mee terug te trekken. Maar ik verzeker u dat u nu veel meer aan mij zult hebben dan voorheen. Ik ben goed uitgerust. Mijn gezin is volledig hersteld. En ik heb mijzelf herontdekt. Yeah! Asadia Shutier. Ik moet mevrouw Bouterse en de heer Abrahams bedanken voor hun niet aflatende moeite om dit moment mogelijk te maken. Overigens is het goed om gebruik te maken van deze gelegenheid en staat u mee toe dat te doen om een hardnekkige perceptie die in de samenleving leeft, al zou de reden van mijn vertrek toen gelegen hebben in het feit dat de heer Abrahams mij zou hebben geklapt. Dat is pertinent onwaar. Integendeel heb ik vanaf mijn intrede in de politiek tot de dag van vandaag een heel goede band met de heer Abrahams. Hij heeft als een van de senioren in de partij mij altijd ondersteund, waarvoor ik hem bijzonder dankbaar ben. Voorts ben ik voorzitter Simons en de heer Bouwva erkentelijk voor de goede overlegmomenten die mede ervoor gezorgd hebben dat ik vanavond hier sta. Dank u wel. Waar is mijn vriend Prevo? Oh, big up to you. Bedankt voor je vriendschap. Je moet abrazen. Verder dank ik alle kerkleiders en gelovigen die dag en nacht voor mij bidden. En mij immaterieel ondersteunen.
charisma goede verwachting te kijken op een dag. En NDP, Grantangi, Yurangu Boy, Doro Bakana Oso. En we gaan door met het werk dat begonnen is in de jaren 80. Beste mensen, een land dat faalt om te zorgen voor haar meest kwetsbare landgenoten mag zichzelf een onvoldoende geven en kan zichzelf niet scharen in de rij van respectabele civilisaties. Wanneer we niet adequaat kunnen zorgen voor onze kinderen, wanneer zelfs baby's niet meer gegarandeerd zijn op goede medische opvang, wanneer zij die less able zijn, geen ruimte krijgen om zichzelf standig in de maatschappij te kunnen bewegen, wanneer we een basale voorziening als huisvesting tot een partijpolitiek instrument maken en daardoor duizenden landgenoten afhouden van het genot van een betaalbare woning, dan schaam ik mij diep, omdat we door zo te falen collectief arm zijn als land. Zonder dat we het doorhebben. Dat is de reden waarom ik vanavond mijn plaats op dit platform opnieuw heb ingenomen. Ik wil en ik zal bijdragen aan het stoppen van de collectieve armoede. En ik verzeker u dat u mij niet zult vinden voor de blame game, zoals voorzitter dat vaak, zo vaak zegt. U zult mij ook niet betrappen op het wel eens niet te spel van politici die al 49 jaar gaande is en de ontwikkeling van het land ernstig stagneert. Kom me niets vertellen over vorige regering dit en vorige regering dat. Zeker niet na 4 jaren. We weten wat elke vorige regering heeft gedaan. En kennelijk was het electoraat niet tevreden met de verrichtingen van de vorige regering. En daarom hebben ze jou in de plaats gezet. Sta op en ga werken en maak ons hoofd niet moe. We hebben voldoende zorg aan ons hoofd. We moeten schoolspullen kopen. Après à son fire. Wat dan ik uit de krant, je weet het, if you can't stand the heat, get out of the kitchen. Dus, het gedoe van anomie, maar het is steeds de schuld van een ander, u gaat me niet daarvoor vinden. En ik ga je ook zeggen waarom. Let op wat ik nu ga zeggen, beste mensen. Wat wij vandaag zijn, is wat wij collectief van onszelf hebben gemaakt. Om mijn punt te maken, zal ik enkele van de regeringsleiders noemen die wij na de onafhankelijkheid in dit land hebben gehad. Sommigen zijn ons voorgegaan. Sommigen zijn nog onder ons. Beste mensen, dit land is nog steeds het land van Ramdat Misir. Dit land is nog steeds het land van Ramsewak Sankar. Dit is nog steeds het land van Johannes Kraag en van Jules Weidenbos. Maar het is ook het land van Ronald Venetiaan, Daisy Bouterse en Chandrika Persat Santokhi. Deze leiders hebben allen, let wel, hebben allen hun positieve verworvenheden gehad. Ook de president die nu aanzit. Maar we kennen ook een bestuurlijke hibbies. En dat is onze realiteit. Ik kom dichter bij u. Wij hebben allen nu en dan kritiek op de EBS. Dan vinden we dat EBS te log is. En dat de werkers te veel verdienen. De realiteit is
dat we bijna allemaal een naaste familielid in dienst hebben bij de EBS. EBS is geen Guyanees bedrijf, het is een Surinaams bedrijf. U praat niet meer tot me. De selectieve verontwaardiging die we al lang hebben in de politiek, het helpt ons niet. We moeten als natie, we moeten als politiek in zijn totaliteit verantwoordelijkheid nemen en vaststellen dat we kennelijk meer slechte dan goede besluiten hebben genomen in de afgelopen 5 decennia. Laten we deze, onze realiteit, hoe pijnlijk het ook is, niet langer negeren. Met die realiteit op tafel roep ik u allen vervolgens op, waar van de lijn u ook staat. Let's sign an agreement tonight to stop this nonsense. Laten we met elkaar afspreken om dit te stoppen in het land. Ik geef u nog 3 voorbeelden. U houdt het niet voor mogelijk wie allemaal een diplomatiek paspoort heeft in dit land. U houdt het ook niet voor mogelijk wie allemaal beveiliging van de staat genieten. Of wie allemaal brandstof op staatkosten tanken. Is het een uitvinding van Chan? Echt niet. Echt niet. Het kan zijn dat Chan een paar dingen erger heeft gemaakt. Maar het is geen uitvinding van hem. Dus wanneer wij vanuit dit huis deze of gene kritiek leveren, dan moet het geen kritiek zijn voor het moment. Het moet geen kritiek zijn omdat we tegen moeten zijn om het tegen zijn. Ook mag het geen kritiek zijn die ingegeven is door politiek opportunisme. Nee, die kritiek moet doorspekt zijn van een diep besef dat het fundamenteel anders moet in het land. En dat de NDP niet hetzelfde zal doen als zij in het regeercentrum komt. Tot nu toe hebben alle partijen die ooit regeermacht in dit land verworven hebben, precies ook gedaan waarvoor ze gewaarschuwd hebben toen ze buiten het regeercentrum waren. De tijd is voorbij, beste mensen, dat politici en regeerders vanuit een ivoren toren met een hoge borst komen praten over besluiten die ze hebben genomen. Terwijl de hele sector waarvoor het besluit is genomen in rep en roer is of in brand staat en geen touw kan binden aan het besluit. Laten we dit stoppen. Ik ontmoette 3 maanden terug een jonge vrouw in een restaurant waar ik met een kennis van me was gaan dineren. Die vrouw was serveerster en was verantwoordelijk voor onze tafel. Het viel snel op dat ze heel vermoeid oogde. Ik startte een babbel en op de vraag, gaat het goed met u? Zei ze gelijk nee, ik ben ziek door vermoeidheid. Ik vroeg aan haar hoe dat kwam. Ze zei dat ze een alleenstaande moeder was met een aantal kinderen en dat ze genoodzaakt was 2 banen te hebben, wat maakte dat ze van 8 uur 's morgens tot 23 uur 's nachts werkte en alleen maandagochtend vrij had. Het miserabele is dat ze toch niet uitkwam. De stress en depressie dropen af van haar gezicht. Maar desondanks een smile forceerde, terwijl ze ons met de laatste druppel kracht die ze voor die dag nog bezat, zo goed mogelijk bediende. Ik werd emotioneel en de tranen waren mij nabij. Op dat moment besefte ik namelijk dat het verhaal van de dag is van vele Surinamers en er geen zicht is op korte termijn verlichting. Ik hield me sterk om niet te huilen. Die mevrouw vroeg mij als ik nog politieke ambities had.
Ik zei haar dat ik nog aan het bezinnen was, maar dat een mogelijke rentree mede door dit soort situaties zal zijn ingegeven. Ik sta vanavond hier omdat ik echt geloof heb dat we betere perspectieven kunnen bieden aan deze groep en alle andere mensen in dit land die het heel erg moeilijk hebben. Meer nog, we zijn verplicht dat te doen. Want hoe kan je werken totdat je er letterlijk dood neerbij valt en toch niet uitkomen met je twee salarissen? Beste mensen, ik zei ooit dat ik bij vele rampzalige momenten in onze relatief jonge geschiedenis niet bij was. Die momenten hebben grote kraters geslagen in de weg die wij als volk moeten vervolgen. Er is geen boropassie en wij zijn genoodzaakt de kraters te trotseren. Maar beste mensen, nu ben ik er wel bij. Geboren en getogen in Suriname. Opgeleid en gevormd door onze instituten. Met ruime politiek-bestuurlijke ervaring en kennis van de Surinaamse maatschappij. Na een korte onderbreking van enkele jaren neem ik heden opnieuw mijn plaats in de rij van politieke leiders van dit land. Volledig hersteld van de blessure. Ik deins niet terug voor de verantwoordelijkheid. Met alle menselijke tekortkomingen en zwaktes, maar met een diep geworden vertrouwen in de kracht van de Almachtige die ons helpt om boven de ondeugden te stijgen en van betekenis te zijn voor onze generatie, neem ik het werk ter hand. Hier ben ik NDP, man van een hardwerkende verpleegster, vader van 5 prachtige Surinaamse kinderen, zoon van eenvoudige ouders van Rangulanweg, afkomstig uit Janapau en Pegudu, leider van gewone mannen en vrouwen die Godsweg zoeken. Antje, zoals ik bekend sta onder vrienden. Messi, op het politieke voetbalveld. Sranamboy, Boutaboy, liefhebber van Jezus. Hier ben ik met veel liefde voor dit land en haar volk. Hier ben ik. Ik neem politieke verantwoordelijkheid voor toen en voor nu. Voor de dingen die goed zijn gegaan. Maar ook voor de dingen die fout zijn gegaan. Ook voor het wel en wee van nu neem ik verantwoordelijkheid. We gaan het fundamenteel anders moeten doen. Sranandrom karimi en mi pika kari. We gaan daarom, zoals de erevoorzitter ons leerde, hand in hand, zij aan zij, schouder aan schouder, onszelf continu evalueren en het beste voor Suriname voor ogen hebben, dit land doorkruisen met de boodschap dat het fundamenteel anders moet en dat wij als partij bereid zijn de voorhoede te nemen in een daadwerkelijke politiek-bestuurlijke revolutie. Het kan anders en als NDP'ers kunnen we het verschil uitmaken. Ik ben optimistisch gesteld. En het is geen blinde optimisme. Omdat het waar is dat dit land kampt met serieuze problemen. Maar geleid door de preambule in onze grondwet, die onder meer oproept inspiratie te putten uit Alobigiwi Kondre en Abribina Allerhoogste. Maar ons ook oproept om burgers te zijn die participeren in de opbouw, de uitbouw en de instandhouding van een sociaal rechtvaardige samenleving. En ons voorts oproep om vastbesloten te zijn met elkaar samen te werken op grondslag van onder andere vrijheid en gelijkheid. Gaan we er tegenaan. Bijna aan het eind van mijn toespraak gekomen, breek ik een lans voor het Surinaams bedrijfsleven. Het getuige van een onwrikbaar vertrouwen in de potentie van ons land
Wanneer bedrijven, ondanks de financieel-economische grillen van de afgelopen decennia en de enorme druk die daarmee gepaard ging, zijn blijven investeren. Waardoor banen behouden bleven en de werkgelegenheid op een redelijk peil kon worden gehouden. Bedrijfsleven, dank u wel. Tegelijkertijd denk ik dat op een volgende regeringen te weinig hebben gedaan om het nationaal bedrijfsleven daadwerkelijk het gevoel te geven dat de bijdrage die zij levert wordt gewaardeerd. Dit moet fundamenteel veranderen. Ik wil John Dogoyo, Monshe Atompai en Wendel Asadang uit het diepst van mijn hart bedanken voor hun vriendschap en de ondersteuning die ik van hun geniet. Roxana Ilahibaks, ik weet niet waar ze ergens zit. Dank voor jouw keer. Sharmila Khalidin, je bent top. Dank je wel. Roselle Cotino, de vele telefonische gesprekken. Hoe kan het anders? Sylvana Afonsoa, take it big up, Dabi. De senioren onder ons, en ik ga maar één noemen, maar zijn veel. Meneer Lailes, bedankt. Ik zie u daar zitten. Thank you. U bleef dwars door alles heen achter mij staan. Ik praat tot de senioren. Ik besef dat het mijn beurt is om politieke verantwoordelijkheid te nemen. Maar ik zal nimmer vergeten dat u voor mij hebt gearbeid en de fundamenten legde waarop ik voort mag bouwen. Aan de senioren van deze organisatie zeg ik daarom, terwijl ik arbeid, besef ik dat ik op uw schouders sta. Last but not least, Jenny, mijn echtgenote. Ik weet niet waar ze zit. Kan je even staan? Ik wil dat de mensen je zien. We timmeren al 23 jaar aan de weg. En laat me maar haasten om te zeggen dat dit napje dat je big op die vrouw in haar vastdizi, dat is mijn ding dat je na alle sani altijd big op boom. Nee. We hebben moeilijke tijden gehad. We kwali. Soms mijn mandi, mijn takjangje. En ze heeft daar mandi bakken. Voorzitter Bouter zou zeggen dat dit nou zo deed. Een keertje toen had ik nog geen voertuig, ik had een fiets, jaren terug. Daar kwamen we van de kerk, Beekhuizen, en we moesten helemaal achterin bij Prinsessenstraat. Toen was Ringweg er nog niet. Daar zo'n faya. Ik heb nog van mijn bicycle band bij boord, dus we poezen bij bicycle. Daar zo'n faya lopen, lijn 10, en ik weet niet van nu hoor, maar toen de tijd. Na een bepaalde tijdstip rijden ze niet meer. Dus daar wat ik voor kan gaan voeten. Als zo'n faya. Op een gegeven moment. Mijn vrouw, hoe ben je kwali? Daar kan vrouw nou. Zet die idee. Ja, poe bij jou wagen die mee. Zet die idee. Ja, mijn man, poe bij jou wagen mee. Mino, want daar bakken jere mino. Ja, die vrouw je bij wagen die man. Die zegt dat poe bij wagen die mee toe. Moeilijke tijden. Maar beste mensen, ik neem de gelegenheid om Jenny te danken dat ze ons gezin in stand heeft helpen houden
ook door hele zware periode waardoor we zijn gegaan. Jani, ik dank je dat je nimmer hebt getwijfeld aan mij door God gegeven talenten en de roeping die ik kreeg voor de politiek. Ik wil een voorzichtige belofte maken. En dat is dat ondanks de drukte van de politiek, en jij weet dat en ik weet dat, dat ik het belang van ons gezin niet uit het oog, eigenlijk moet het niet meer uit het oog zal verliezen. Ja, niet meer uit... Mijn vier zonen en mijn dochter, jullie verdienen mijn respect voor de wijze hoe jullie achter mijn levensvisie staan. En volgens mij zakken van het podium. Met tak NDP Grand Tangi van Vaspa, hoe ontvang ik? Ik ben vier tap, ik ati tap, ik moest deliver aan Boskopolisie. En... na veel, ik moet je goed komen. En dat deed ik. En mijn actie hoefde gewoon naar Boskopolisie. Na Oso. NDP heeft alles wat het takes om die verandering te brengen. Ik wil ook maar kandra eyeball to eyeball. En ik wil tak naar Makandra, ik wil libibu naar Makandra, en ik wil gogi auroko. Ik kom baka, en we loma veld. Noord, Zuid, Oost, West, NDP, de best! God zij met ons Suriname. Bless you. Let us stand. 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 Let us stand.
bent. Dankjewel. Ik ben blij dat ik terug ben. Uitgerust. Hernieuwde inspiratie. En we gaan er tegenaan. U had het niet verwacht. En welkom, jullie hebben verwacht. En welkom. Het was boven verwachting. Het was boven verwachting. Oké, u bent er terug. Wat zal de weg zijn naar de verkiezing voor u? Hoe gaat die eruit zien? Ik zal een moment hebben met de leiding, de voorzitter. En het traject zal worden uitgezet, omdat de verwachting is dat ik overal zal worden ingezet. Dus het wordt ik heb me voorbereid op een hele drukke periode tot de verkiezingen toe. Zullen we de authentieke Misikaba zien, de manier hoe je op het podium bent? Vandaag hebben we wat minder gezien. Hoe zal dat zijn de komende tijden? Ik heb me geconcentreerd vandaag. Als je na 4 jaar terugkomt, dan is het goed dat je met de mensen praat. En daarop heb ik me geconcentreerd. Maar een verkiezingscampagne is geen dedozo. Dus die vibe is er. En we gaan die vibe neerzetten op de momenten wanneer dat nodig is. Maar vandaag was de concentratie om met de mensen te praten. In die speech heeft u de regering niet aangevallen. U heeft bijna eigenlijk een normale speech gehouden. Mensen hadden verwacht van Amo Naka regering. Waarom heeft u dat niet gedaan? Lexranama Unom Nakma Kandra. We moeten het samen doen. De regering zit nu aan. En ik denk dat toen zij in de oppositie waren, toen was alles afgeven op de toenmalige regering. Totdat ze zelf in het zadel kwamen en begrepen dat het niet zo eenvoudig is. Wij die nu in de oppositie zijn, die ook regeermacht hebben gehad, we weten dat het niet eenvoudig is. En toch denk ik dat de momenten komen waar wij kritiek gaan leveren op het beleid. Ja. Wat is voor die doorslaggevend geweest voor dat Immeka stapt idee? Een gesprek vorig jaar met de heer Boutersen. Daar begon het mee. En nadat hij wegging, ik weet helaas niet waar hij is, heeft meneer Abrahams het opgepakt en de First Lady. Maar de doorslag was het gesprek met meneer Boutersen vorig jaar. Wat triggerde bij dat gesprek? Hij heeft mij, eigenlijk zijn eerste woorden waren, mis minegoi na verkiezen die zonder jou. Ik kan dus aiwani. En hij heeft het onderbouwd wat voor bijdrage ik denk dat ik kan leveren. In eerste instantie voor de partij, maar ook voor de verdere toekomst van dit land. En uiteraard heb ik gedurende de loop van de 4 jaren hebben heel wat landgenoten, NDP'ers, maar ook andere Surinamers, me steeds gevraagd, word weer politiek actief. Dus alles aan dat ik tak uiteindelijk je bezin, je tak naar je familie, bakken, je tak naar ding, je team en uiteindelijk mogen ze we komen terug. Bent u ready? Want die aanvallen zullen komen. In Misikaba is er weer, de Messi. Hoe bent u ready daarvoor? Ik hoop dat wij in politiek Suriname op de plaats komen. Dat wij over beleid gaan discussiëren met elkaar. Dat wij kritiek gaan leveren op opvattingen en ideeën. En dat we niet op de bal spelen. Ik verwacht dat men die kritiek gaat leveren op de dingen die ik heb gezegd. En de opvattingen die ik heb gedeeld. Als de aanvallen anders zijn, when we reach that bridge, we will cross it. U heeft ook een spiegel gehouden en gekeken naar dingen die fout zijn gegaan binnen de NDP. Wat zijn de meest belangrijke dingen die u niet meer wilt zien gebeuren in de komende tijd? Dus ik denk dat er momenten komen waar we diep gaan praten over een aantal dingen. Persoonlijk denk ik, en ik denk dat velen van de parlementariërs, maar ik dacht ook de voorzitter, voorzitter Simons, een paar keer over heeft gesproken. Het moment toen wij midden in de regeerperiode van 10 jaar zagen dat de inkomsten van dat land kelderden vanwege internationale omstandigheden, dan zou je eigenlijk je uitgavenpatroon moeten temporiseren. Maar natuurlijk begrijp ik, wanneer je in het politiek zadel bent en je hebt een sociaal programma uit te voeren en de mensen zijn al gewend aan een bepaalde gedrag vanuit de overheid, dan is het geen eenvoudig besluit voor politici om te nemen, om te zeggen, we gaan de uitgaven kelderen. En NDP heeft toen ervoor gekozen om door te gaan met de uitgaven, waar er geld geleend moest worden
werd dat gedaan om later terug te betalen. Ik denk dat als we dat opnieuw zouden doen, dat ik in elk geval zou adviseren om het niet op die manier te doen. Ter afsluiting, u zei, if you know Manteca Faya, you know Dina Kukroep, was het duidelijk? Ja, dus een, dat is ook een van die hibbies van ons, toch? Dus elk ding dat fout gaat wanneer we in de regering zitten, en alle partijen doen het, is het anomie, is de vorige regering. Waarom heb je dan regering gehad? Als je niet kan besturen, inderdaad, get out of the kitchen. En het geldt niet alleen voor de huidige regering, het geldt ook voor de NDP wanneer we straks regering mag verwerven. Dat we verantwoordelijkheid nemen. Ik heb veel gesproken vanavond, het woord verantwoordelijkheid is veel gevallen. Verantwoordelijkheid nemen. Mina regering, met ik verantwoord toe. Voor de Sansei Gobo, maar ook de Sansei bijvoorbeeld, met ik verantwoord toe. Hoe zou je achterband vinden, hoe zou je weten dat je een PC kan maken, toen ik de man verstaan dat ik naar jou origineel. Ik ga de man, ik ga met de man met tegen die idee, dat hij een doel bakken op een mat en ik voel hij de bal. Ja, dus ik ben zeker, maar we gaan later, want dat is politiek waar ik begin. Dus het idee van dat ik hoor hem zien strak, maar we gaan later. Many thanks, papa. Graag gedaan. Oude fractieleider! Dank u wel. Fractieleider. Oh, fractieleider. Ja. Hey.